Thank you.
Thank you.
Thank you.
Conrad, welkom bij dit concert. Wij hebben de afgelopen 13 jaar, was je ons zakelijk leider van Sinfonia Rotterdam. We hebben ontzettend veel meegemaakt in de afgelopen tijd, met z'n allen samen. In die 13 jaar heb jij ontzettend geholpen om alles voor elkaar te krijgen. Zonder jou hadden we het niet kunnen doen. En daarom hebben we een heel bijzondere cadeau voor je. Door Sylvia Maassen. Het stuk heet Dankjewel, Carola. Carola, dankjewel. Carola, dankjewel. Zo heet het stuk. En daarmee willen we jou ontzettend bedanken. We gaan dit natuurlijk monteren. En dan heb je ook een mooi exemplaar voor je. Dankjewel. Nou, daar kan ik natuurlijk niet tegenop. Ik ben helemaal van mijn stuk. Ja, ja, mijn eigen stuk. Ja, ja, dat is wel heel bijzonder. En ook wel een cadeau wat heel erg past bij jullie eigenlijk. Het is heel gek voor mij om hier zo te zijn vanmiddag, zonder dat ik bij de repetities was, bij het opbouwen. Ja, het zal echt wel wennen zijn zo in de toekomst. Ja, ik ben even helemaal van mijn stuk geworden. Mooi. Ja, ik had iets voorbereid. Ik wilde toch wel iets zeggen. Ook naar jou, Conrad. Het is inderdaad 13 jaar geleden dat wij voor het eerst met elkaar samenwerkten. Ik zegde mijn baan op bij DSM omdat ik in de muziek wilde werken. En gelukkig vond ik heel snel een baan bij het Rotterdamse Kamerorkest marketing medewerker voor 1 dag in de week. En 1 dag in de week extra om jou te ondersteunen. En zo zijn we begonnen, Conrad. Een jaar later werd ik gevraagd zakelijk leider te worden. En zo is het eigenlijk begonnen, 12 jaar geleden. Zonder marketingmedewerker, zonder office assistent. Ja. Jij en ik en ondersteuning vanuit het orkest. En sindsdien hebben we, nou wat je zegt, ontzettend veel meegemaakt. Ontzettend veel bereikt, waar ik heel trots op ben. En waar ik ook met trots op blijf terugkijken en wat ik zeker ook ga missen. Ik ga ook zeker mijn samenwerking met jou missen, Conrad. Ik denk dat die heel bijzonder was. Ik denk zeker dat wij een
bijzonder duo waren en dat we het zonder elkaar inderdaad niet hadden gered. Het was een hele mooie tijd, daar dank ik jou voor. De muzici, ja, wat kan ik zeggen na dit prachtige stuk wat jullie voor mij gespeeld hebben. Het was een avontuur, een prachtige reis die we samen gemaakt hebben en waar ik heel blij van werd altijd van de muziek. Iedere keer weer, al moest ik het concert soms 4 keer horen, daar deed men mij geen verdriet mee. Dank jullie wel. Heel veel succes ook in de komende periode en in de komende jaren. Nu is het even moeilijk met corona, maar dat gaat voorbij. En ik zie een hele mooie toekomst voor jullie in het verschiet. Ik denk dat het orkest er heel goed voor staat op dit moment. Daar ben ik ook trots op. Het gaat jullie goed. Heel veel succes. Ook heel veel succes voor mijn opvolger. Ik dank ook het publiek, wat mij altijd zo ontzettend goed gesteund heeft. En de waardering heeft laten blijken. Dat was altijd heel erg fijn. Dank jullie wel. Heel veel succes. Het gaat jullie goed. Dankjewel, Karel.
Thank you.